Ja, beste kijkers, we zitten nu aan de 101ste filmpje van Talking Dieren. Maar dat is wel een redelijk veel filmpjes hè, dat ik heb gemaakt. Ja, maar ik ben blij dat schoolvakantie is. En je zegt van nu, de meeste 3 maanden vakantie, doe wat je maar wilt. Ja, ik ga nu zo'n klein bliksemschokje aan mezelf geven van Sergio Herman, ik ben lekker geil. Absoluut, man.